nog. Die is inmiddels online. Nou, sneller dan het licht. Welkom. En wellicht schuift er nog een collega aan, maar dat merken we vanzelf. Zoals ik zei, verdelen we deze briefing in 2 delen. We beginnen met het COHO en gaan daarna verder met de regels over het financieel toezicht op Aruba. En ik heb begrepen van onze gasten dat ze graag willen beginnen met een presentatie die ongeveer 25 minuten in beslag neemt. Ik stel voor dat we uw verhaal laten houden en dat we daarna de vloer openen voor vragen. Mevrouw De Reuver, gaat uw gang. Dank u wel, voorzitter. Goedemiddag, voorzitter en leden. Allereerst wil ik u hartelijk danken voor de uitnodiging om de Consensus Rijkswet hier vandaag technisch toe te lichten. Toelichting wordt inderdaad gegeven, zoals u al zei, door mijn collega Jan-Willem van Rossum, senior jurist constitutionele zaken en wetgeving. En mijn naam is inderdaad Saskia De Reuver, ik ben directeur Koninkrijksrelaties. In deze technische briefing gaan wij in op de belangrijkste onderdelen van de Rijkswet en het stelsel dat hiermee wordt opgetuigd. En eigenlijk voor een belangrijk gedeelte in de praktijk ook al werkt. De landen en de tijdelijke werkorganisatie zijn immers eind 2020, begin 2021 begonnen met de uitvoering van het landspakket. We volgen in deze briefing niet strikt de opbouw van de wet en de memorie van toelichting, maar hebben de presentatie ingedeeld aan de hand van een aantal thema's, namelijk een algemeen gedeelte, een deel over de systematiek van het voorstel, dus hoe werkt de wet, een deel waarin aandacht wordt besteed aan de ondersteuning en het toezicht door het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling en als laatste de vervolgstappen in het wetstraject. Allereerst schets ik de omstandigheden waarin het voorstel tot stand is gekomen. De coronapandemie leidde tot een wereldwijde crisis. Ook het Koninkrijk en met name Aruba, Curaçao en Sint Maarten werden direct hard getroffen. De behandeling van patiënten vereiste intensieve zorg en Nederland stond de landen bij met onder andere beademingsapparatuur, verpleegkundigen, medicijnen en vaccins. Het luchtruim ging dicht en de toerisme viel stil, wat leidde tot werkloosheid. Om die reden leverde Nederland een bijdrage met de voedselpakketten, maar ook met forse financiële steun in de vorm van renteloze leningen, de zogenaamde liquiditeitssteun. Op die manier kon het bedrijfsleven worden gesteund en de overheid haar taken blijven uitvoeren. De coronacrisis maakte duidelijk dat Aruba, Curaçao en Sint Maarten onvoldoende weerbaar zijn om een dergelijke crisis grotendeels zelf op te kunnen vangen. Eigen organen zoals SER, maar ook IMF, College Financieel Toezicht, wezen al langer op de noodzaak om hervormingen door te voeren, om zo de reeds lang bestaande problemen structureel aan te pakken. Want deze problemen hebben de landen in een kwetsbare positie gebracht, met vergaande gevolgen voor de bevolking. De inzet van deze wet is de weerbaarheid van de landen te verbeteren. En om die reden stelde Nederland voorwaarden aan de liquiditeitssteun die aan die weerbaarheid juist zouden bijdragen. Bij de tweede tranche liquiditeitssteun ging dat om de salariskortingen, de welbekende 12,5% en de normering van topinkomens. En aan de derde tranche liquiditeitssteun werd het doorvoeren van hervormingen gesteld, ondersteund en gemonitord door een orgaan, in dit geval het COHO, en een rijkswet waarin de afspraken juridisch zijn vastgelegd. En over die rijkswet spreken wij vandaag. En met Aruba werd de totstandkoming van een rijkswet financieel toezicht voor Aruba afgesproken. En ook die wet lichten we vandaag toe. De noodzaak om hervormingen door te voeren is niet alleen de wens van Nederland, maar ook de wens van de landen zelf. Plannen om hervormingen door te voeren kwamen echter niet of moeilijk tot uitvoering. Nederland wil zich ook met deze wet committeren om de landen langdurig te ondersteunen bij de uitvoering van die hervormingen. De vraag was dan natuurlijk wel op welke manier, aan de hand van welk institutioneel kader doe je dat dan? En het antwoord dat de Rijkswet daarop geeft is door een zelfstandig opererend bestuursorgaan op te richten dat die landen daarbij gaat ondersteunen en de voortgang ook monitort. Om zo het slagen van die hervormingsagenda zoveel mogelijk te kunnen garanderen.
en uiteindelijk daarmee het leven van de inwoners in Aruba, Curaçao en Sint Maarten structureel te verbeteren. Dan geef ik nu het woord aan Jamel. Ja, in de eerste plaats zou ik graag willen stilstaan bij de keuze voor specifiek een consensus-rijkswet. Veel gehoorde vraag is, waarom is het eigenlijk nodig om voor dit doel, zoals Saskia dat net beschreven heeft, een consensus-rijkswet in het leven te roepen? Waarom geen eenvoudiger onderlinge regeling maken? Ik denk goed bij die vraag om te realiseren dat ook een consensus-rijkswet een onderlinge regeling is. Een onderlinge regeling die 2 of meer landen binnen het Koninkrijk de mogelijkheid biedt om met elkaar samen te werken op thema's die tot de autonomie van de landen behoren en daar binnen de afspraken over te maken. En dat is ook wat hier met COHO gebeurt. COHO schetst een samenwerkingskader om bindende afspraken te maken op terreinen die tot de autonomie van de landen behoren. En denk aan zorg, economie, onderwijs. Nou, voor zo'n samenwerking kun je op zich ook terecht bij andere onderlinge regelingen. Bijvoorbeeld een protocol of een algemene maatregel van Rijksbestuur. Alleen als je kiest voor zulke onderlinge regelingen, is een rol van de parlementen alleen niet gegarandeerd. Want volg je niet de wetsprocedure. En in casu is het belangrijk gevonden om die wetsprocedure wel te volgen. Want COHO heeft serieuze impact op de rechtsorders van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Nou, wat die impact precies is, dat komt later verderop in deze briefing aan de orde. Maar nu is het denk ik belangrijk om erop te wijzen dat deze impact dus ook verklaart waarom de keuze is gevallen op het instrument van een consensus-rijkswet. Want om op die manier parlementaire betrokkenheid te borgen. En deze parlementaire betrokkenheid, en dan heb ik het dus niet alleen over de Tweede Kamer, maar ook over de Staten van Aruba, Curaçao en Sint Maarten, die is ingebed in de gewone rijkswetprocedure, zoals beschreven in statuut en grondwet, met het verschil dat op verschillende momenten in dat wetsproces ook de instemming van de Caribische landen moet blijken. En die impact tot slot op de rechtsorders van de landen werkt ook door in de looptijd van de wet. Die is vastgesteld op 6 jaar. En dan zou de hervormingsoperatie voltooid kunnen zijn en houdt de betrokkenheid van het COHO op. Dan nu over naar een ander algemeen deel, de rechtsvorm van het COHO. In de memorie van toelichting bij het wetsvoorstel kunt u lezen dat het COHO wordt vormgegeven als een Nederlands bestuursorgaan dat onderdeel uitmaakt van de rechtspersoon Staat der Nederlanden. Deze keuze heeft eigenlijk met 2 zaken te maken. Allereerst met de rol die specifiek Nederland speelt ten aanzien van de hervormingen. En in de tweede plaats met de mogelijkheden voor de oprichting van een bestuursorgaan in deze context. Om met het eerste te beginnen, de organisatie van het COHO en het budget waar het COHO over komt te beschikken, wordt gefinancierd met Nederlandse middelen. En daarover is de gedachte, moet controle kunnen worden uitgeoefend door de Nederlandse Rekenkamer en door de Staten-Generaal. En die politieke verantwoordelijkheid gaat uit van de voor koninkrijkrelaties verantwoordelijke bewindspersoon binnen BZK. Op dit moment staatssecretaris Van Huffelen. En zij is dan ook, zoals we noemen, stelselverantwoordelijkheid voor het COHO. Dat neemt niet weg dat het COHO wel zelfstandig zal opereren, los van politieke aansturing door het ministerie van BZK. Die aansturing kan er alleen maar zijn voor zover ofwel de kaderwet ZBO daar specifieke bevoegdheden voor toebedeelt, of de Rijkswet zelf. En wat betreft die kaderwet kan je dan denken aan de toezichtsbevoegdheid. Bijvoorbeeld als het COHO heel erg slecht zou functioneren. Ernstige taakverwaarlozing heb je het dan over. Maar je kan ook denken aan het stellen van beleidsregels aan het COHO. En wat betreft de Rijkswet zelf wijs ik graag op de aanwijzingsbevoegdheid die in het wetsvoorstel is opgenomen. Die is niet bedoeld om de minister van BZK te laten sturen op hoe precies het COHO binnen de kaders van het landspakket opereert, maar vooral om ervoor te waken dat het COHO niet buiten de grenzen van dat landspakket optreedt. Dus het ziet echt toe op de legaliteit, de vraag van legaliteit. Nou, waarom is van het COHO geen koninkrijksorgaan gemaakt, wordt wel eens gevraagd. Dat heeft dus behalve met de reden die ik zojuist noemde over financiële controle ook te maken met het feit dat je bij een consensusrijkswet geen koninkrijksorgaan kan oprichten. Dat kan je alleen op basis van het statuut. Belangrijk echter om te benadrukken dat inhoudelijk gezien het COHO wel
als een gemeenschappelijk orgaan komt te functioneren. Dat wordt op verschillende plekken duidelijk en misschien wel het beste in artikel 9 en 10 van het voorstel, waar het gaat over de samenstelling en de benoemingsprocedure. Om 2 dingen daaruit te lichten. Allereerst is het zo dat 2 van de 3 leden van het COHO, onder wie de voorzitter, aantoonbare affiniteit moeten hebben met Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En in de tweede plaats hebben de besturen van die landen hele ruime betrokkenheid, zeker in het aangepaste voorstel naar zoals dat bij uw Kamer is ingediend, bij de benoeming van alle 3 de leden van het COHO. Dan ga ik nu over... Dan moet ik wel even ook de slides een tikje geven naar de systematiek. Dus van hoe zit de wet precies in elkaar. En we hebben ook daar een aantal zaken uitgelicht. Allereerst de taken en bevoegdheden van het COHO. En dan hebben we het over de vraag, ja, wat is nu precies die impact waar ik het zojuist over had? Welke taken en bevoegdheden krijgt het COHO toebedeeld? Daarbij willen we vooropstellen dat het de landen zijn, zeker in de versie zoals die is ingediend naar aanleiding van het advies van de Raad van State en de Caribische adviescolleges, dat de landen zelf eigenaar zijn van de aanpak en de uitvoering van de hervormingen. Het COHO neemt dit niet van de landen over. De landen maken zelf de regelingen die nodig zijn voor de implementatie van de hervormingen. Denk bijvoorbeeld aan wetgeving op het gebied van belastingen. En dat het COHO hier buiten blijft, zo komt ook op de slide naar voren, dat hebben we ook nog eens een keertje voor de zekerheid expliciet in het voorstel benoemd. In dat voorstel vinden we uiteraard ook terug waar het COHO dan wel, welke taken en bevoegdheden het COHO dan wel heeft. En deze zien op het ondersteunen allereerst van de hervormingen en daarnaast op het toezicht monitoren van de gezamenlijke afspraken dat die worden nagekomen. En deze ondersteuning en dit toezicht vinden plaats op verschillende momenten en niveaus. Bij de uitwerking van hervormingsafspraken in uitvoeringsagenda's en vooral op het moment dat een land een plan van aanpak maakt met betrekking tot concrete projecten, dan wel programma's. Belangrijk om aan te geven dat de regeringen van de 4 landen menen dat met dit juridische kader de autonomie van de landen recht wordt gedaan. Natuurlijk heeft het voorstel impact op deze autonomie. Dat heeft in feite elke vorm van samenwerking en is zeker als gezegd ook met het COHO het geval. Ik denk bijvoorbeeld aan verschillende toezichtstaken die het COHO krijgt. En eigenlijk ook al het enkele feit dat zo'n bestuursorgaan wordt opgericht met deze regeling. Maar het voorstel wil als gezegd de grenzen van het statuut, die het statuut stelt in het kader van autonomie nadrukkelijk respecteren. Kijk, dan krijgen we nu een wat meer professionele slide. Ik heb het nu de hele tijd gehad over, of zoals ik het dit gehad over hervormingen en afspraken over deze hervormingen. Waar ik nu graag even stil bij wil staan is de structuur, ofwel het juridische bouwwerk waarin deze hervormingen en afspraken zijn ondergebracht. En dat bouwwerk dat bestaat uit 4 lagen, kunt u zien op deze slide. De eerste laag is die van de Rijkswet COHO zelf. En in deze Rijkswet zelf treft u geen afspraken over hervormingen aan. Er worden wel de verschillende onderwerpen genoemd waarop de hervormingen zich zullen afspelen. Maar de afspraken en uitwerkingen zelf vindt u in 3 andere instrumenten. Te weten de landspakketten, de uitvoeringsagenda's en de plannen van aanpak. En belangrijk om te noemen, deze 3 laatste instrumenten zijn ook al in werking, anders dan het voorstel van Rijkswet. En het is de bedoeling dat de Rijkswet hier straks als het ware als een soort van juridische koepel overheen komt te staan, zodat die instrumenten een beter fundament krijgen en met meer waarborgen worden omgeven. En denk in dat laatste bijvoorbeeld aan het aspect van rechtsbescherming. Dan de tweede laag, de landspakketten. Ja, dat zijn bilaterale regelingen, zoals we dat noemen, tussen enerzijds de Nederlandse regering en de regeringen van elk van de Caribische landen. En die zijn eigenlijk op verschillende momenten in 2020 gesloten. Nou, die landspakketten die bevatten eigenlijk op hoofdlijnen de afspraken over de hervormingen die de landen gaan doorvoeren. En die landspakketten worden, en dan kom ik bij de derde laag, die worden dan weer voor de eerste keer uitgewerkt in de uitvoeringsagenda's. Dat zijn ook als het ware bilaterale regelingen, alleen dan niet gesloten door de
regeringen van de Caribische landen met de Nederlandse regering, maar door de regering van Aruba, Curaçao en Sint Maarten met het COHO. Deze uitvoeringsagendas worden periodiek vastgesteld en dat gaat in principe volgens de wet halfjaarlijks gebeuren. Weer een nadere uitwerking, en dan kom ik bij de vierde laag, is dat die van de plannen van aanpak. En daar ga je dus eigenlijk heel concreet zien welke projecten en programma's op stapel staan. En ook op de manier waarop het COHO daarbij gaat ondersteunen. En welke financiële ondersteuning daar geboden wordt en welke deskundigheid verleend wordt. En die plannen van aanpak die worden eenzijdig door de landen zelf vastgesteld. Maar het is wel zo dat het COHO die plannen moet goedkeuren. Tot zover de structuur. Dan kom ik op een ander element dat de systematiek van het voorstel betreft, namelijk dat van wederkerigheid. Dat ook hier echt leidend bij is. Wat ik daarmee bedoel is dat voorop staat bij dit wetsvoorstel dat zowel de Caribische landen verplichtingen aangaan met het voorstel als Nederland. De verplichtingen van de Caribische landen zijn de afspraken om hervormingen door te voeren. Zoals opgenomen in landspakket, uitvoeringsagenda en plan van aanpak. En de verplichting die Nederland aangaat is om hier financiële middelen tegenover te zetten. Op de volgende slide zal ik wat nader ingaan op de vraag waaruit die financiële middelen dan precies kunnen bestaan. Maar hier alsnog belangrijk om erop te wijzen dat dat op die wederkerigheid die hier dus in besloten ligt. Als de Caribische landen hun hervormingsverplichtingen nakomen, en dat wordt periodiek beoordeeld aan de hand van de uitvoeringsagenda, is Nederland dus op grond van de Rijkswet verplicht om daar eerder afgesproken financiële middelen tegenover te zetten. En daar zit dus een element van rechtszekerheid in voor de Caribische landen. Want Nederland kan daar dus geen extra voorwaarden aan toevoegen. Nou, wat zijn dan precies die financiële middelen? Het is een betrekkelijk complex onderdeel van het wetsvoorstel. En dat komt ook wel, denk ik, naar voren in de complexiteit van deze slide. Dus ik probeer u er even in mee te nemen. Wat je hier ziet is dat eigenlijk Nederland, vertegenwoordigd door het ministerie van BZK, dat er vanuit Nederland 2 geldstromen naar de landen gaan. De ene geldstroom is rechtstreeks en de andere geldstroom is indirect via het COHO. Dus dat is daar helemaal onderaan. Om bij die eerste geldstroom te beginnen, die bestaat primair uit liquiditeitssteun. Voor de begrotingen van de 3 landen. En die worden als gezegd verstrekt in de vorm van renteloze leningen. Nederland is hier meteen in 2020 bij het uitbreken van de pandemie al mee begonnen. De tweede stroom bestaat uit geld dat Nederland beschikbaar stelt aan het COHO. En het COHO kan dit geld vervolgens inzetten bij het realiseren van plannen van aanpak. Dus denk gewoon aan het direct financieren van plannen van aanpak, maar ook aan het beschikbaar stellen van expertise hiervoor. En deze bijdrage komt ten laste van in principe het ministerie van BZK, maar het kan ook ten laste komen van andere Nederlandse departementen. En om even een concreet bedrag te noemen, in 2022 hebben we het dan over een budget van 18,5 miljoen euro. En in 2023 en de jaren daarna loopt dat op tot 23 miljoen voor de 3 landen samen. Nou, wat hiermee ook duidelijk wordt, is dat de financiële middelen die Nederland dus als tegenprestatie tegenover de hervormingen stelt, niet bedoeld zijn om 1 op 1 de hervormingen van de landen ook te bekostigen. Dus het uitgangspunt van het wetsvoorstel is dat de landen dat in de eerste plaats zelf doen en daarvoor dus ook ruimte zoeken op hun begrotingen. Wel kan het COHO op projectbasis bijspringen met financiering. Een laatste aspect dat op deze slide naar voren komt, en dan, dat zijn de 2 handjes linksboven, en dat gaat erover dat over de hoogte en aard van de financiële middelen, wat dus verschillende dingen kunnen zijn die periodiek worden afgesproken, dat daar dus afspraken over worden gemaakt tussen enerzijds de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijkrelaties en elk van de 3 minister-presidenten van de 3 Caribische landen. Daar is ook nog besluitvorming in de Rijksministerraad voor nodig. Dan komen we bij het volgende blokje ondersteuning en toezicht. En dan geef ik het woord aan Saskia. Ja. Aan de hand van enkele voorbeelden wil ik
heel goed. Dat helpt. Aan de hand van enkele voorbeelden wil ik graag toelichten hoe die ondersteuning dan verloopt. Hopelijk draagt dat bij ook aan al die ingewikkelde plaatjes. En wat is dat dan in de praktijk? Er staan hier enkele voorbeelden op het scherm. Ik zie helaas dat ik daar een beetje slordig ben geweest in het laatste punt. Voor elke fase wordt in een onderdeel een plan van aanpak opgesteld, zodat duidelijk is met elkaar wat het doel is van de maatregel of de hervorming, wie welke rol heeft, welke minister bijvoorbeeld verantwoordelijk is, de risico's, maar ook de kosten en hoe die gefinancierd worden. Dus of daar een bijdrage van COHO wordt geleverd of niet. De eerste stap is dan vaak een analyse. Bijvoorbeeld voor de onderwijshuisvesting. Wat zijn dan de demografische ontwikkelingen? Is er een normering beschikbaar voor onderwijshuisvesting? Hoe worden de onderhoudskosten gefinancierd? Is dat structureel geborgd? En die analyse kan dan worden uitgevoerd door een onderzoeksbureau, maar afhankelijk van de gezochte expertise en kennis kan dat ook een internationale organisatie zijn. Die keuze is eigenlijk altijd een onderdeel in het plan van aanpak en wordt dus niet eenzijdig bepaald door het COHO. En mocht er een samenwerkingsprotocol nodig zijn om die expertise in huis te halen, dan vindt er ook altijd overleg plaats met de regering van het land. Dat is aangevuld in de nota van wijziging. De volgende stap is dan een voorstel op basis van de analyse. De betreffende minister doet het voorstel, dus de bevoegdheid van de regering blijft intact en neemt dan ook het besluit. Het COHO keurt wel het plan van aanpak goed. We komen daar zo meteen bij het toezicht nog op terug. Het kan ook zijn dat er al plannen liggen, bijvoorbeeld de zorgverzekering in Sint Maarten. Nou, na een review is besloten om dat plan alsnog door te voeren met enkele aanpassingen. En nu levert het COHO ondersteuning bij de projectcapaciteit. De regering van Sint Maarten doorloopt dan wel zelf natuurlijk het wetgevingstraject en is daar ook volledig voor verantwoordelijk. De vraag wordt vaak gesteld of die hervormingen wel uitvoerbaar zullen zijn. De inzet is bovenal dat die hervormingen duurzaam, dus blijvend, een positief effect hebben op de weerbaarheid van de landen. Daar is het immers ook om begonnen. En daar hoort ook capaciteitsopbouw bij. Dat betekent dat er niet sprake is van snelle stappen. Duurzame resultaten vragen ook een lange adem. Er wordt altijd eerst gekeken, zoals ik net al zei, naar de probleemanalyse. En er worden op dit moment dan ook veel, maar dat ziet u ook terug in de uitvoeringsagenda, analyses en onderzoeken uitgevoerd, of nulmetingen. En dat doen we natuurlijk wel op basis van de resultaten of de onderzoeken die er al liggen. Want er ligt al veel en soms kan actualiseren voldoende zijn. Gezamenlijk worden dan wel de te bereiken resultaten per onderdeel vastgesteld. Waar werken we naartoe? Die kunnen en die zullen ook per land, per onderdeel verschillend zijn. Niet elk land is hetzelfde, zoals we heel goed weten. En het vertrekpunt kan op een onderdeel ook anders zijn. En daarbij, ik kan het niet genoeg benadrukken, is nadrukkelijk aandacht voor duurzame verankering. Zowel voor de uitvoeringscapaciteit als voor de financiering. Niet alleen incidenteel, maar ook structureel. Dat als scholen worden opgeknapt, dat er vervolgens ook het beheer is geborgd en de financiering daarvoor. Wat we zien is dat om dat mogelijk te maken, die basis op orde moet worden gebracht. Dus dat betekent veel investeren in de uitvoeringskracht, de beschikbaarheid van data, financieel beheer en het verhogen van belastinginkomsten. Een aantal hervormingen vereist investering. Mijn collega noemde het zojuist al. Maar ik zeg er ook bij dat niet alle investeringen geld kosten. Er is zeker middelen mee gemoeid, maar er zijn ook investeringen die op een andere, of hervormingen die op een andere manier kunnen worden gerealiseerd. Dan geef ik nu het woord aan je. Ja, het voorstel bevat, zoals u kunt zien, 3 vormen van toezicht. De linker en de middelste vorm van toezicht die zijn eigenlijk vrij exclusief belegd bij het COHO. En bij de derde vorm van toezicht, rechts op de slide, zijn meerdere actoren betrokken. Om bij de eerste te beginnen, dat ziet er eigenlijk op dat het COHO de
de steun die het verleent op projectbasis bij de plannen van aanpak kan opschorten, geheel dan wel gedeeltelijk, als een land dat project niet volgens de afspraken uitvoert of dat niet tijdig doet. Maar even voor de goede orde, we hebben het dan over de steun die het COHO heeft gekregen van de Nederlandse regering om te kunnen bijdragen aan de ondersteuning van de hervorming. De tweede vorm van toezicht is al even de revue gepasseerd en dat ziet erop dat het COHO plannen van aanpak die door de landen worden opgesteld dient goed te keuren. Dus daarin zit ook een vorm van toezicht. De derde, dat is misschien de meest ingewikkelde, die ligt primair bij de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijke Relaties en die heeft te beoordelen of de landen die periodieke verplichtingen nakomen. Dat doet de staatssecretaris op basis van een uitvoeringsrapportage van het COHO. Dus daarin zit een waarborg voor de landen dat de staatssecretaris dat niet, als het ware, zomaar kan doen. Dat moet echt objectief door het COHO zijn vastgesteld. Hoe zijn de landen met die verplichtingen omgegaan? Tot slot, en daar komt de nota van wijziging om de hoek kijken, is er ook een rol toebedeeld aan het College Financieel Toezicht. En die toetst eigenlijk naast het reguliere begrotingstoezicht ook of onderdelen van de landsbegroting de uitvoering van de hervormingen niet zullen, ja, we noemen dat kennelijk belemmeren, maar het komt er eigenlijk op neer op evidente manier in de weg zitten. En dat oordeel kan uiteindelijk ook terechtkomen bij die beoordeling van de staatssecretaris in het kader van artikel 22. Ja, dan nog even kort aandacht voor de verschillende processtappen, maar misschien vertel ik u daarbij ook helemaal niets nieuws. Deze slide is ook op Rijksoverheid, geloof ik, gepubliceerd. We zitten nu in stap 7. Misschien daar nog even toch goed om daar kort bij stil te staan. En na de indiening van het voorstel, van de twee voorstellen eigenlijk bij Elkamer en bij de 3 staten op 9 februari, is de schriftelijke behandeling aangevangen. U heeft onlangs de deadline voor het ontvangen van de schriftelijke vragen uitgesteld naar 13 mei. En dat betekent in principe dat na 13 mei de 4 regeringen met elkaar weer aan de slag moeten om die vragen die dan binnenkomen te beantwoorden. Daar is consensus voor nodig, daar is de instemming van de 4 regeringen voor nodig. En die vragen en die standpunten kunnen ook aanleiding geven weer tot aanpassing aan het voorstel, bijvoorbeeld in de vorm van een nota van wijziging. Vervolgens de plenaire behandeling met mogelijkheid van deelname door bijzondere gedelegeerden, staatsleden uit de 3 landen en ook de gevolmachtigde ministers. Maar bij zowel de Tweede Kamerleden als de bijzondere gedelegeerden als de gevolmachtigde minister, mevrouw Wuiten weet dat, daarbij amendementen kunnen voorstellen. En uiteindelijk stemt de Tweede Kamer over het voorstel, maar als gezegd is daarbij dan wel de instemming uiteindelijk nodig van de 3 staten. En ik denk dat we daarbij aan het einde van deze briefing zijn gekomen en we zijn graag bereid om uw vragen te beantwoorden. Heel hartelijk dank voor uw toelichting. En ik geef dan eigenlijk graag het woord aan de Kamer, aan de leden. Met wie mag ik beginnen, mevrouw Kamminga? Ja, dank. En dank ook voor de toelichting, wat ontzettend nuttig is. Want het is natuurlijk een traject wat al langer loopt. Maar ik ben pas sinds kort verantwoordelijk voor dit dossier. Dus het helpt mij in ieder geval zeer. En ik heb ook toch al waardering en respect voor de wijze waarop het opgebouwd is. In een pak papier toch in simpele stappen kunt neerzetten. En tegelijkertijd bekruipt mij nog steeds wel het gevoel dat er wel heel veel... Het blijft complex, denk ik. En er zijn wel heel veel afhankelijkheden ook van elkaar. En dat lees je natuurlijk ook wel terug in de Raad van State advies. En ik heb ook natuurlijk gezien na de verslag dat daar, of na de rapport, dat daar veel stappen in zijn gezet. Nu vroeg ik mij zelf nog wel af, gewoon die stap naar die plannen van aanpak. Dan wordt het eenmaal goedgekeurd, maar wat nou als dan toch de voortgang in die plannen onvoldoende is of het te weinig structureel is, in de uitvoering toch weer barstig lijkt? Hoeveel flexibiliteit zit daar dan in om dat of te kunnen aanpassen of te kunnen bijsturen? Dus dat hele toezichtsdeel veel meer aan daar hebben we het nu ook minder over gehad, en veel meer aan de achterkant, als die plannen eenmaal goedgekeurd zijn. Hoe is dat ingericht? Kunt u daar iets over zeggen?
Oké. Nou, ik denk dat het goed is om in de betreffende bepaling en ook gewoon überhaupt door het voorstel heen zijn zoveel mogelijk hoorplichten, overlegverplichtingen ingebouwd. En ook hier is dat zo. Dus het is niet zo dat het COHO zonder daartoe overleg te hebben gepleegd met het betreffende overheidsorgaan daartoe kan overgaan. Dus daar moet eerst echt een hoor- en wederhoor traject aan vooraf gaan. Ook juist om er ook voor te zorgen dat je niet onnodig meteen toch in die conflictzone terechtkomt met elkaar. Ik kan daar misschien op aanvullen uit de praktijk dat natuurlijk gebeurt. Dat kan soms ook aan Nederlandse zijde liggen dat een plan van aanpak vertraagt, omdat expertise niet meteen beschikbaar is. COVID en zo kan nog wel eens iets roet in het eten gooien van een andere oorzaak. En daar vindt altijd het gesprek over plaats. En als u naar de uitvoeringsrapportage kijkt, dan ziet u ook dat die door het COHO wordt opgesteld. En dat de landen daar een zienswijze op geven. En die wordt integraal meegenomen, komt ook een reactie op. Dus dat hoor en wederhoor vindt ook in de praktijk plaats. Mocht de gesprekken niet leiden tot, dan vindt inderdaad een soort van escalatie plaats. Het is niet zo dat dan meteen dit artikel, daar gaat wel iets aan vooraf. Dank u wel. Ik had misschien even vooraf moeten zeggen, ik wil graag in eerste instantie 1 vraag per lid, direct antwoord. Zo gaan we het rijtje af en afhankelijk van hoeveel tijd we daarvoor nodig hebben, maken we dan een volgende ronde. Mevrouw Buiten, gaat u gang. Ja, dank voorzitter en ook dank voor de presentatie. Er werd al eventjes inderdaad een referentie gemaakt aan mijn achtergrond. En dat ik natuurlijk 2 jaar geleden de zogenaamde CHE al had gelezen. We weten natuurlijk heel goed waar het over gaat. Want er is zoveel gezegd over de COHO al. En daar kunnen we heel technisch over zijn. Maar ik ben erg nieuwsgierig of er inderdaad in dit ontwerp wat wij nu voor hebben liggen onderdelen zijn. Dus dat er inderdaad nog artikelen waarmee bevoegdheden worden toegekend aan de staatssecretaris, dan wel het COHO, die op gespannen voet staan met de bevoegdheden van de respectievelijke landen. En dus inderdaad ingrijpen in de zogenaamde landsaangelegenheden. En dan ben ik nieuwsgierig of dat zo is, waar dat is en wat er vooral aan gedaan kan worden om dat nog aan te passen. Ben ik erg benieuwd naar een reactie van de heer Van Rossum. Ik denk om in antwoord op uw vraag goed om allereerst te benadrukken dat toen we hiermee begonnen, dat was in een bijzondere tijd, maar dat we steeds, zoals dat bij wetgeving het geval is, dat je toetst of het de toetssteen van hogere beginselen kan doorstaan. En in dit geval is autonomie inderdaad zo'n kernbegrip. Dat gezegd hebbende is er door zowel de Raad van State als de Caribisch Adviescolleges vrij stevig adviezen zijn erover uitgebracht, ook in het licht van die autonomie. En op verschillende plekken is dat wetsvoorstel toen aangepast. Als u dat mij vraagt als wetgevingsjurist, denk ik dat we die autonomie nu op een hele correcte manier borgen. Waar kan je dat bijvoorbeeld zien? Een goed voorbeeld zijn de plannen van aanpak en de bevoegdheden die daaronder zitten. Als je bijvoorbeeld hebt over de vraag, het COHO kan op grond van die bepaling bedrijven doorlichten, kan subsidies verlenen rechtstreeks aan burgers. Maar dat kan alleen als de landen daar zelf mee instemmen. En zo zijn er nog wel meer onderdelen in de Rijkswet waarin op die manier geprobeerd is om die autonomie beter te borgen. Dus ik weet niet of ik daar een antwoord mee geef op uw vraag. Nog niet helemaal. Ik begrijp de geschiedenis waarin nu inderdaad, voorzitter, wordt uitgelegd hoe het is aangepast om scherptes eruit te halen en de angel zo als het ware. Maar uw vraag is waar er momenteel nog ruimte is om dus dat spanningsveld waarover wordt gesproken nog weg te halen. Dus het is echt een wetstechnische vraag die ik echt stel hoor. Geen politieke vraag. Dus echt met name van waar zijn er mogelijkheden om dus dat spanningsveld wat op de ene manier wel wordt beleefd en ook wordt besproken nog anders in te richten. Ik begrijp uw vraag. Ik vind het lastig om daar in het kader van deze briefing op vooruit te lopen. Ik denk dat het inderdaad zaak is om nu eerst de vraag ook af te wachten over mogelijke knelpunten die de verschillende parlementariërs zien, om dan vervolgens weer met de regeringen daar het gesprek over te gaan. Maar het wetsvoorstel zoals dat nu ligt, en dat ligt er dus eigenlijk al sinds de zomer, is heel nadrukkelijk idee geweest dat die autonomie nog heel erg fier overeind staat. Ja. Dank u wel. Mevrouw Bouchalik. Ja, dank voorzitter. Dank ook voor de presentatie. Mijn vraag gaat over de wederkerigheid, specifiek de ene slide waarin je dus die 2 pijltjes zag.
wat ik mij daarbij nog wel afvroeg, dat was over het goedkeuren van de plannen. Want in hoeverre kan er bij mogelijk conflict worden toegezien op een eerlijke wederkerigheid vanuit de landen zelf? Want waar ik me een beetje zorgen om maak, en probeer het niet politiek te maken, is dat ik zag dus wel 3 vormen van toezicht en het geld dat komt vanuit Nederland. Maar wat gebeurt op het moment dat bijvoorbeeld een plan wordt ingediend en het wordt niet goedgekeurd? Wat zijn de escalatiemogelijkheden om toch tot een goed besluit te komen uiteindelijk? In hoeverre is dat gewaarborgd? Specifiek bij die plannen van aanpak is het zo op het moment dat het COHO de goedkeuring zou onthouden, dan staat het betreffende overheidsorgaan vrij om in het kader van een soort van kroonberoepprocedure naar de Raad van State van het Koninkrijk te lopen om dat aan te vechten. Dus dat is de rechtsbescherming die erin is geboden, de escalatie. Ja. Dank u wel. Mevrouw Van den Berg, gaat u gang. Ja, dank u wel, voorzitter. Het ging even over de voorlaatste slide. Wat een opmerking gemaakt over het College Financieel Toezicht checkt of de onderdelen op de landsbegroting niet in de weg zitten. Hoe moet ik dit lezen en begrijpen? En kunt u dat wat concretiseren? Ja, ik zou me best voor doen. Kijk, het uitgangspunt is dat het CFT doet wat het blijft doen in de zin dat wordt gekeken of de manier waarop de hervormingen op de begroting terechtkomen, of die voldoen aan de financiële normen. Maar wat daarbovenop, en dat is in de gesprekken tussen de landen, is dat inderdaad, dus eigenlijk in de fase na de zomer, over de nood van wijziging, is dat een belangrijk onderdeel van gesprek geweest. Dus eigenlijk ook een beetje de vrees aan sommige kanten dat wat nou als een land bepaalde onderdelen op een begroting zet, waardoor je die misschien wel op die manier, waarmee het misschien wel voldoet aan de financiële normen in de Rijkswet Financieel Toezicht, waarmee je kan voorzien dat de financiële dekking die nodig is om de hervormingen uit te voeren, dat die daarmee heel erg in het gedrang komt. Dus wat het CFT gevraagd werd straks met die toets om te doen, is om te kijken of bepaalde onderdelen die dus niet uit het landspakket voortvloeien, of die er dan voor zorgen dat uiteindelijk de hervormingsagenda in gevaar komt. Ik hoop dat ik nu concreet genoeg ben. Het is echt een extra toets bovenop de reguliere begrotingstoets om er inderdaad echt voor te zorgen dat de begroting die er uiteindelijk is ook een begroting is waarmee de hervormingsagenda en de landspakketten kan worden uitgevoerd. Voorzitter, mag ik daar nog een aanvullende vraag op stellen? Of ja, ik zie u vragen kijken. Gaat u gang. Wat nou als dan het land eigenlijk gewoon denkt, nou ja, laat dat maar zitten met dat geld. Ik doe gewoon ook niks. Hoe werkt dat dan in die situatie uit? Ja, wat er dan kan gebeuren, en dan zit je dus in de sfeer van escalatie waar je uiteindelijk niet terecht hoopt te komen. Maar dan zal het CFT zo'n kennelijke belemmering kunnen constateren. En die kennelijke belemmering wordt dan opgenomen in de uitvoeringsrapportage van het COHO. Die uiteindelijk weer wordt doorgestuurd naar de staatssecretaris van BZK, die periodiek zal moeten beoordelen of die financiële middelen waar overeenstemming is bereikt, of die ook worden uitgekeerd. Dus dat kan ertoe leiden dat die financiële middelen, liquiditeitssteun, maar dus ook programmafinanciering van het COHO, dat die niet wordt verstrekt. Ja. Ik zie instemmend geknik. Dank u wel. Meneer Van Rossum, ik wil u praktisch vragen of u microfoon uitdoet als u niet aan het woord bent. Ja, dat is heel prettig voor de techniek. Mevrouw Van den Berg, wilt u direct in de tweede vragenronde uw vraag stellen? Dan gaan we in omgekeerde volgorde terug. Of wilt u dat we weer beginnen bij mevrouw Kamminga? Gaat u gang. Zit er ook nog ergens een incentive bij? Dat, ik noem maar, als dingen versneld worden gebeurd, of dus een snelle tijdpad bijvoorbeeld, dat er dan nog een bonus te krijgen is, zo te zien.
Nee, een bonus zit niet in het wetsvoorstel ingebakken. Niet op die manier, vrees ik. Nee. Dus als, nee. Mevrouw Bouzali. Dank voorzitter, ik heb geen vervolgvraag. Dank u wel, mevrouw Wuiten. Ik ga het rijtje weer af. Toch nog eventjes een duiding. Misschien pak ik er heel snel 2. Maar de eerste, omdat hij een beetje doorpakt op datgene wat collega Van den Berg inderdaad aangaf rond het spanningsveld tussen COHO en CFT. CFT is natuurlijk al bestaand met de Rijkswet Financieel Toezicht. Er wordt gesproken over bevoegdheden en dat die zouden overlappen. Misschien daar een duiding op of dat nou niet het geval is. Maar mijn concrete vraag is, gaat het CFT beleidsmatig toetsen hetgeen een landsaangelegenheid is? Waardoor dat dus op gespannen voet staat met de taak van het parlement om dat te doen. Dat is heel wezenlijk natuurlijk. En kan ook, als ik me voorstel op concrete onderwerpen, of het nou onderwijs is, probeer ik gewoon uit te werken van hoe gaat dat dan in zijn werk. Ik denk, nou, dat kan ongelooflijk gecompliceerd zijn. Over heel veel verschillende gedifferentieerde onderwerpen zijn waar je gedifferentieerd over kunt denken. Dus dat is de vraag. En misschien ook een verdere technische duiding over wat consensus-rijkswet nou is en hoe die blijft. Want daar krijg ik zoveel verschillende interpretaties over. En hij staat niet beschreven in het statuut. Ik hoor stiekem 3 vragen, maar het is geoorloofd bij deze belangrijke materie. Ja, met uw eerste vraag te beginnen. Ik zie uw punten, daar hebben we inderdaad ook veel aandacht aan besteed tijdens de gesprekken hierover. In een toelichting in het nader rapport op die noot van wijziging kunt u lezen dat wij met de landen, dus met de 4 landen samen, van mening zijn dat hier geen beleidsmatige toetsing plaatsvindt door het college. Heel nadrukkelijk, omdat, net zoals u zegt, dat niet aan het CFT is om te doen. Dus waar die speciale begrotingstoets, die belemmeringstoets op ziet, vandaar ook dat het echt moet gaan om een kennelijke belemmering, is echt dat je gewoon kijkt naar de consistentie van de begroting. En natuurlijk is het in zekere zin denk ik een semantische discussie. Wanneer wordt iets beleidsmatig en wanneer houdt iets op beleidsmatig te zijn. Maar het is dus heel nadrukkelijk niet de bedoeling dat het CFT gaat wegen of bepaalde onderdelen die een land op een begroting opneemt, of die wenselijk zijn in het licht van de hervormingsagenda. Het is er alleen voor bedoeld dat het CFT kijkt of een bepaald onderdeel waar bij wijze van spreken bedrag X voor is begroot, dat daarmee vervolgens de hervormingsagenda waar bedrag X voor is begroot, mee in de knel komt. Dus, en daarvoor, en dat regelt die noodwijziging ook, is het de bedoeling dat er dus een soort van meerjarig overzicht wordt toegevoegd aan de begroting van het landen, zodat het CFT ook echt goed kan zien en kijken of dat het geval is. Dus tot zover, ik weet niet of dat voldoende helder is, ja? Rond die vraag wel. Ja, oké, dan gaan we nu nog een mooie, de spannende vraag. Ja, consensusreeks, u zegt het zelf al, het staat nergens beschreven, echt op geen enkele manier. En dat maakt het natuurlijk lastig. Dat betekent dat je je ook verlaat op wat er in de doctrine en over eerder in de wetsgeschiedenis over gezegd is. Hoe wij het hebben opgevat is dat we dat ook op een vrij formele manier, ook in instantie, is dat betekent dat een land moet instemmen of met het voorstel en ook niet de verplichting heeft om dat te doen. En je kan natuurlijk ook op een meer materiële manier bekijken. Dat je zegt van ja, hoe pak je zo'n proces op met elkaar? Ik denk dat in 2020 er sprake was van hele bijzondere omstandigheden waarin je misschien niet te werk bent gegaan zoals dat in rustige tijden het geval is. En als ik terugkijk op de voorbije maanden, we zijn inmiddels toch al ruim 2 jaar onderweg, is dat denk ik heel erg zorgvuldig met de landen aangepakt. En hebben dat dus ook niet alleen formeel, maar ook echt wel materieel in de spirit of consensus gedaan. Dank u wel. Dan ga ik naar mevrouw Kamminga. Ik zie mevrouw Wuiten nog vragend kijken. Ja, het is technisch ook. Een consensusland, parlementaire democratie, uitvoerende versus parlement natuurlijk. Hoe ziet dat eruit? Want instemming van een regering, instemming van de Tweede Kamer, het staat los van wat de staatssecretaris heeft onderhandeld ook. Hè? Dus we hebben ook een eigenstandige taak. Dus hoe ziet dat er dan uit qua proces van consensus waar u
inderdaad op de slides aandacht voor heeft gevraagd. Wanneer verliest deze wet, deze ontwerp consensus Rijkswet, consensus? En wat betekent dat de facto? Ja, ook dat is inderdaad, omdat het ook weer niet beschreven is, betrekkelijk mistig wanneer dat precies gebeurt. Kijk, het meest recht toe recht aan is op het moment dat de regering bijvoorbeeld schriftelijk meedeelt, de regering van laten we zeggen, Aruba schriftelijk meedeelt, niet meer achter deze wetsvoorstel, voor dit wetsvoorstel te staan. Lastiger wordt het inderdaad als bijvoorbeeld tijdens de plenaire behandeling blijkt dat een of meer bijzondere gedelegeerden van het land zeggen die zich uitspreken tegen dat wetsvoorstel. Dan zal op een bepaalde manier moeten geverifieerd. Betekent dit dat voor dat land de consensus inderdaad is komen te vervallen? Daar zijn geen geëikte procedures voor, dus ik zou zeggen dat je daar inderdaad heel zorgvuldig mee moet omgaan. Maar het is in ieder geval wel zo dat ook de consensus kan komen te vervallen op het moment dat de staten van een land in meerderheid tegen een voorstel zijn. Precies, moet ik zeggen. Ja. Helder, dank u wel. Mevrouw Kamminga. Ja, dank voorzitter. Ik had dan nog even ik had een andere vraag, maar toch nog even een reactie hierop en daarop doorreden. Wat is dan de ultieme consequentie als de consensus weg zou vallen en er dus geen wet is? Dan neem ik toch aan dat dus ook dan de financiële steun dan ook wegvalt voor de hervormingen dan in ieder geval. Het is nu zo geregeld, hè? Dus zoals eerder te sprake kwam, de landspakketten en de regelingen die daar weer onderkomen, die zijn inderdaad al in verschillende momenten in 2020 tot stand gekomen. Maar in die onderlinge regeling waarmee die landspakketten zijn gesloten, is geregeld dat zodra de consensus komt te vervallen, ofwel in de voorstelfase, ofwel op het moment dat de wet al in werking is getreden, dat daarmee ook automatisch die landspakketten komen te vervallen. Dus daarmee komt inderdaad de hele ondersteuning door Nederland op dat moment te vervallen. Oké, dank. En dan met permissie, voorzitter, de oorspronkelijke vraag waar ik ook geïnspireerd door mijn buurvrouw al een beetje aan het smokkelen ben met de ene de twee vragen. Maar goed, het was voor mij een beetje, het werd net al gerefereerd naar het budget en wat ongeveer beschikbaar is. Ik hoorde iets van 18, nog iets in 22, 23 voor het jaar daarna. Ik vroeg me af, in hoeverre is nou dan het beschikbare budget, wat dan voor het COHO is, leidend versus de plannen van aanpak? En ook in verte tot een opmerking die volgens mij mevrouw De Reuven maakte, het komt voor een deel van BZK, maar misschien ook van andere departementen. Dus ik was daar nog een beetje zoekende naar. En dan misschien wel de meest belangrijke is van waar zat nou in aanloop naar wat nu voor ligt de meeste discussie. En dan bedoel ik met name met de landen. Want we kunnen natuurlijk lezen wat de Raad van State daarvan vindt en wat de reactie daarop is. Maar wat waren nou de kwesties waar het langst de meeste discussie over is geweest? Dank u wel, voorzitter. Gaat uw gang. Dan probeer ik de eerste vraag te beantwoorden. Als ik hem goed begrijp, vraagt u in hoeverre zijn de middelen leidend bij de hervormingen? Ik zou zeggen niet. Dus het tempo, en ik denk ook als u kijkt naar de uitvoeringsagenda en de afspraken die daarin gemaakt worden, die zijn echt wel heel ambitieus. En vragen veel van COHO, maar ook vooral ook van de landen. Dus dat is tot nu toe geen rem. Het is natuurlijk wel zo dat we nu in een fase zitten van onderzoeken, analyses. Maar goed, ook de eerste projecten komen ook wel in de implementatiefase. Dus we zullen ook moeten kijken wat dat voor effect heeft. En eerlijk gezegd denk ik dat middelen is één, maar de uitvoeringskracht is misschien nog wel een belangrijker. Zeker ook als je het duurzaam wil borgen. Want alleen maar het invliegen of het versterken van capaciteit is natuurlijk niet per definitie een duurzame oplossing. En de andere vraag neemt mijn collega over. We hebben heel veel lange gesprekken gehad. Dus het is even inderdaad wat er allemaal precies naar voren gekomen is. Maar ik denk, en dat valt ook wel goed terug te lezen op een bepaalde manier in de nadere rapporten die zijn opgeschreven, is dat er een aantal dingen vaak in die gesprekken weer terugkwamen. Dan heb ik het allereerst over eigenlijk de reikwijdte van de taken van het COHO. Dus u heeft dus misschien kunnen zien in het oorspronkelijke voorstel dat hij zich uitstrekt tot meer terrein dan nu het geval is. Dus inderdaad ook, dat was toch ook wel iets wat veel naar voren kwam om de taak van het COHO toch zoveel mogelijk tot het ondersteunen van de overheden bij het doorvoeren van hervormingen. Daarnaast, omdat
beginsel van eigenaarschap meer voorop te stellen en ook meer terug te laten komen in bepaalde procedures. Nou, dat is net ook op een aantal punten het geval. En daarnaast was ook een heet hangijzer het verscherpt financieel toezicht. Dat is komen te vervallen. En daarop is dus inderdaad op een bepaalde manier geprobeerd om het begrotingstoezicht, reguliere begrotingstoezicht mee te faciliteren. En vervolgens is ook weer naar aanleiding van het advies van de Raad van State over die nood van wijziging zijn er dus weer indringende gesprekken geweest over de precieze manier hoe je dat dan moet vormgeven. Dat heeft uiteindelijk geleid tot die kennelijke belemmeringstoets, die dus ook is ingebed, echt als het ware in de Rijkswet COHO, in plaats van dat die aanknoopt bij de Rijkswet Financieel Toezicht. Ja. En daarnaast de benoemingsprocedure, die vergeet ik ook nog te noemen, daar is ook veel... Ja, en de aanwijzingbevoegdheid, die kan ik ook nog wel noemen. Ja. Nu moet ik niet meer te veel gaan noemen, volgens mij. Dank u wel, meneer Van Rossum. En complimenten, want u laat zich niet uit het veld slaan door de bel. Dat doet menig Kamerlid u niet na. Gewoon onverstoorbaar doorspreken. Heel knap. Ik kijk nog even naar de leden of er op dit thema nog prangende vragen zijn. Daar hebben we de ruimte voor. Mevrouw Wuiten, gaat u gang. Wat fijn. En wat fijn ook om te constateren dat we wat dat betreft elkaar regelmatig met vragen ook aanvullen. Want het blijft altijd wel lastig om te kiezen als je meerdere vragen hebt. Maar er is nog even ruimte. Dus de landspakketten zijn vastgesteld. De uitvoeringsagenda's zijn bepaald. De plannen van aanpak zijn in uitwerking. De tijdelijke werkorganisatie draait. Wat is dan juridisch ter behoeve van het bekrachtigen waarom een wet toegevoegd moet worden aan hetgeen er al is en wat ik begrijp ook naar goed verloopt. Wat is daar dan echt de toegevoegde waarde van? Misschien dat toch nog één keer. En wat zou er gebeuren als je dat dus niet doet? Omdat het doel van de wet heel duidelijk is om het welzijn van burgers te verbeteren. En daar is dus eigenlijk al mee begonnen, begrijp ik. Maar ik bedoel hem echt wetstechnisch. Want je moet altijd, en daar zijn we aan herinnerd door de commissie van de Staaij ook en andere rapporten, dat we altijd heel nadrukkelijk moeten kijken naar datgene wat het betekent. En hoe dat ook het verschil maakt voor een burger. De burgers daar en hier. Stel nou die wet zou er niet zijn en je gaat door op datgene wat er momenteel al in werking is gebracht. Wat is het verschil? Ja, terechte vraag. Wat dat Rijkswetsvoorstel probeert te doen, ik heb dat ook al even in mijn presentatie proberen duidelijk te maken, is eigenlijk aan die operatie die nu al een ruime tijd onderweg is, om daar een steviger fundament onder te leggen. En om die operatie met waarborgen te voorzien. Dat zit hem in de eerste plaats bijvoorbeeld inderdaad in het bieden van rechtsbescherming, wat al eventjes te sprake kwam. Het zit hem er ook in om met name dat belangrijke moment dat je aan het opstellen van een uitvoeringsagenda, de verstrekking van financiële middelen, dat je dat daaraan vastknoopt, dat je dat ook doet in een ordentelijk proces. En dat is daarmee ook echt bedoeld om de rechtszekerheid van Aruba, Curaçao en Sint Maarten te versterken. En wat we de afgelopen jaren ook wel eens gezien hebben, is dat daar toch dan wel aan beide kanten onduidelijkheid over is ontstaan. In hoeverre je dan op het moment dat het erop aankomt, wat zijn dan precies die voorwaarden die zijn gesteld? En het wetsvoorstel probeert daar echt recht te doen om heel duidelijk te maken op het moment dat deze hervormingsverplichtingen worden nagekomen, dan wordt er dat tegenover gesteld. Dus het is echt bedoeld om de rechtszekerheid beter vorm te geven dan nu het geval is. Wat betreft uw vraag, wat gebeurt er op het moment dat COHO er niet komt? Nou, dat probeer ik al net al even aan te geven in antwoord op een vraag van mevrouw Kamminga. Heel concreet juridisch is het resultaat ervan dat die landspakketten daarmee ook ophouden te bestaan en de hele hervormingsoperatie. Wat dat vervolgens bestuurlijk en politiek betekent, daar kan ik, zoals u begrijpt, niet op ingaan. Maar dat is heel erg juridisch. Op dat moment gebeurt er dat en zal er dus iets anders moeten worden besloten om al dan niet op een andere manier met elkaar verder te gaan. Helder, dank u wel. Ik kijk rond. Mevrouw Van den Berg, geen vragen op dit moment verder over dit onderwerp? Nee, dan stel ik voor dat we deze vergadering even voor 5 minuten schorsen. Er komen zometeen
2 andere collega's ook nog. Die voegen zich bij ons om op het tweede onderwerp door te gaan. Dank u wel. Na migração de todo o seguir nosso programa diário, mas não tem cambio na programação. Então não com nota batasa, nós decidimos que a nós está transmitir entre a reunião de Tweede Kamer, caminho com inanang nanti technische briefing relacionado com o corpo e agora que tem 5 minutos de pausa, então nós estamos dando 5 minutos aqui passa para assim nós por continuar com a reunião aqui. Dank nós dank de seguir nós, mas toma nota que o parlamentário Martínez está voelend con ons den commentaar nee. Goedkeur de plannen van de 3 regeringen, dan pas mogen ze uitgevoerd worden. Voor mensen die het niet weten, noemen wij deze handeling onder curatele zetten van de 3 landen. En ik ga nog een stapje verder. Voor mij is dit puur dictatuur. Want plannen van de kogel, zoals het doorlichten van de staatsbedrijven en de particuliere bedrijven, die mogen wel plaatsvinden zonder dat de regering niks over te zeggen heeft. Etc. Entre otros, un comentario ng di señor Martínez. Nosso amigo basta de Manuela di trabalho por so activo também den comentário ng nós espera que a transmissão aqui te ajuda a chegar a melhor conhecimento relacionado com a instituição de Coho, mas também Aruba Financieel Toezicht. Para bom, Aruba não tem mas nós conhecemos CFT, Commissie Financieel Toezicht. Aruba não tem. Então, hoor ik het ding te paarden pa is aquí también su mensa si dado caso ik open de vergadering en we gaan door met de technische briefing op het tweede punt, tweede onderwerp, de consensusrijkswet. En we gaan spreken over de regels voor het financieel toezicht op Aruba. En inmiddels hebben zich 2 collega's gevoegd bij mevrouw De Reuver en de heer Van Rossum, de heer Raas en de heer Ketelaars. Ik geef eerst het woord aan mevrouw De Reuver, die ook haar collega's verder zal introduceren.
Gaat u gang. Dank u wel, voorzitter. Goedemiddag, voorzitter en leden. En wederom nogmaals dank voor de uitnodiging om een technische toelichting te geven op het ontwerpvoorstel voor de Rijkswet Aruba Financieel Toezicht. Vanuit het ministerie zijn wij aanwezig met mijn collega Alex Raas, coördinator Financiën en Economie, collega Ties Ketelaar, senior juridisch beleidsmedewerker, en de heer Van Rossum, senior jurist constitutionele zaken en wetgeving. En mijn naam is Saskia de Reuver, ik ben directeur Koninkrijksrelaties. In deze technische briefing zullen wij u informeren over de aanleiding en het doel van het financieel toezicht. Daarna gaan we kort in op de huidige situatie van het financieel toezicht in Aruba en de belangrijkste kenmerken van de huidige situatie. En zoals die is voorzien in de Rijkswet Aruba Financieel Toezicht, die wij afkorten met RAFT. Daaruit volgen vervolgens ook de belangrijkste verschillen. Tot slot gaan we nog in op de criteria op basis waarvan met Aruba is afgesproken dat de Rijkswet Aruba Financieel Toezicht kan worden beëindigd. Bijgaande figuur geeft de schuldontwikkeling als percentage bruto binnenlands product over het afgelopen decennium weer. De rode lijn ligt op 55% en geeft de kritische grens weer waarboven volgens het IMF gemiddeld genomen bij kleine eilandeconomieën de schuld negatief doorwerkt op de economische groei. Een schuldquote van onder de 30%, de groene lijn, geeft volgens het IMF een positief effect op de economische groei en welvaart. We zien hier dat er sprake is van een oplopende schuld in 2015. In 5 jaar liep die op met 20 procentpunt van het bruto binnenlands product door aanhoudende financieringstekorten van 55 naar 74%. Vervolgens is sprake van een daling in 2019 en een sterke stijging natuurlijk in 2020 veroorzaakt door de coronacrisis en de liquiditeitssteun die Nederland heeft verstrekt en de daling van het bruto binnenlands product als gevolg van diezelfde crisis. De oplopende schuld in 2015 leidde tot afspraken over financieel toezicht. Het doel was en is nog steeds het realiseren van een houdbare overheidsschuld door het stimuleren van begrotingsdiscipline. In 2015 heeft Aruba een landsverordening Aruba Financieel Toezicht, noemen wij ook wel de LAFT, geïmplementeerd die in combinatie met het protocol dat met Nederland werd gesloten in 2015 moest leiden tot meer begrotingsdiscipline en uiteindelijk ook houdbare overheidsfinanciën. Toen in 2018 bleek dat de schuldquote ondanks een jaarlijkse economische groei van ongeveer 3% toch nog was toegenomen, is een nieuw protocol afgesloten voor de periode van 2019 tot 2021. En zoals u waarschijnlijk wel bekend is de werkingsduur van dit protocol begin dit jaar met maximaal 2 jaar verlengd, of zoveel eerder als de Rijkswet Aruba Financieel Toezicht in werking treedt. Dus uiteindelijk uiterlijk 2023. Even inzoomend op de huidige situatie. Ik heb eigenlijk het kader deels al geschetst, maar als we daar iets dieper naar kijken. Met de landsverordening Landsverordening Aruba Financieel Toezicht in combinatie met het protocol van 2015 is eigenlijk het kader voor het huidige toezicht. In de kern is afgesproken dat het tekort zou afnemen en toegewerkt zou worden naar een overschot van minimaal 0,5% in 2018. U ziet hier de cijfers op de sheet. De RMR is toezichthouder en laat zich hierover adviseren door het College Aruba Financieel Toezicht, noemen wij ook CAFT. Het CAFT is tevens adviseur van de landen. En verder werd opgenomen dat indien Aruba duurzaam aan de begrotingsnormen zou voldoen, die waren afgesproken, de LAFT zou worden ingetrokken. Het CAFT concludeerde echter in 2018 dat Aruba in 2017 en 2018 niet aan de normen van de landsverordening had voldaan
dat de overheidsschuld eigenlijk onhoudbaar was. In 2018 had Aruba een financieringstekort van 2,5% in plaats van het overschot van 0,5% bruto binnenlands product. De overheidsschuld was dus verder opgelopen. Dat leidde tot nieuwe afspraken in november 2018, neergelegd in het protocol 2019-2021. Daarin is eigenlijk afgesproken dat het financieel toezicht werd voortgezet. En er werden ook nieuwe normen afgesproken. Onder andere dat de schuldquote in 2027 70% van het bruto binnenlands product zou bedragen en 50% in 2039. En ook dat de personeelslasten zouden worden verlaagd. Er werden ook regels gesteld hoe om te gaan met mee- en tegenvallers. En tot slot werd afgesproken dat de begrotingsnormen uit het protocol 2019-2021 uiterlijk 31 december 2018 in de landsverordening zouden worden opgenomen. Dat is niet gerealiseerd. Dan komen we bij de RAFT, de Rijkswet Aruba Financieel Toezicht. Ook hier natuurlijk de vraag, waarom is er gekozen voor een Rijkswet? Aan het begin van de COVID-pandemie werd duidelijk dat er substantiële liquiditeitssteun, dus leningen zouden worden verstrekt aan Aruba, zodat zij verder zouden kunnen functioneren en het bedrijfsleven bijvoorbeeld zouden kunnen ondersteunen. Dat betekent dat Aruba en Nederland eigenlijk ook een langlopende financiële relatie aangingen. En door te kiezen voor een consensus-rijkswet wordt het gezamenlijke belang van Aruba en Nederland benadrukt om die overheidsfinanciën op orde te brengen en te houden. En met een rijkswet is er ook meer zekerheid over de continuïteit van het financieel toezicht. De kern van het voorstel zoals dat nu voor ligt, is om begrotingsdiscipline te koppelen aan ruimte voor anticyclisch beleid. Ofwel zorgen dat je ten tijde van een recessie als land niet hoeft te bezuinigen, waardoor de recessie wordt verdiept. Dan ga ik nu in op de kenmerken. In deze sheet ziet u het LAFT en het protocol 2018 naast het voorstel zoals dat er nu ligt op een aantal thema's. Aanvankelijk is het voorstel Rijkswet was een beleidsarme omzetting van de huidige landsverordening en het protocol van 2018. De Raad van State en de Raad van Advies van Aruba hadden hier stevige kritiek op. En zij wezen op de gewijzigde financieel-economische omstandigheden als gevolg van de coronacrisis. En hierop is het voorstel door Aruba en Nederland aangepast. Dus wat u hier ziet is hoe het voorstel er nu ligt. Allereerst de begrotingsnormen. Om schuldreductie te kunnen realiseren is een financieringsoverschot noodzakelijk. Met Aruba is afgesproken om die vast te zetten op minimaal 1% bruto binnenlands product. Daarmee handhaven we de afspraak die er al was. Conform advies van het IMF wordt gewerkt met een schuldanker, of een schuldnorm. Dit is neergezet in de RAFT op 50% in 2040. Dit achten we realistisch vanwege het behoedzame economische groeiscenario van nominaal 2% per jaar. Uiteindelijk is het idee dat als die 50% bereikt is, Aruba zelfstandig verder werkt aan een schuld van 40% bruto binnenlands product. Er is, zoals ook in de huidige situatie, geen rentelastnorm opgenomen. Die kennen we wel in de Rijkswet Financieel Toezicht voor Curaçao en Sint Maarten. We concluderen eigenlijk dat die voor Curaçao en Sint Maarten onvoldoende effectief is gebleken om de schuldopbouw tegen te gaan. En bovendien met een schuldanker heeft een rentelastnorm geen toegevoegde waarde. Voor de personeelslasten is de norm losgelaten die er nu ligt en is er aangesloten bij het gemiddelde in de Caribische regio van 10% bruto binnenlands product. En deze norm vindt u overigens ook terug in het landspakket voor Aruba en de andere landen. Dan de mogelijkheid. Voorzitter? Gaat u gang.
Mevrouw van den Berg. Mag ik even een technische vraag stellen, alstublieft? Kan even nader worden toegelicht wat met de rentelastnorm wordt bedoeld? Gaat u gang. De rentelastnorm is de norm die wordt gesteld ten aanzien van de hoeveelheid rentebetalingen die een land mag hebben op jaarbasis. Dat mag maximaal 5% zijn van de inkomsten van een land gedurende de afgelopen 3 jaar. Dan de mogelijkheden om af te wijken van de begrotingsnormen. In het huidige voorstel wat nu voor ligt, is net als in de landsverordening en overigens ook de RFT voorzien dat de landen in bijzondere omstandigheden, zoals een orkaan of een crisis zoals we die nu met COVID hebben, mogen afwijken van de begrotingsnormen. Ofwel, men mag een tekort hebben dat niet in het daaropvolgende jaar moet worden gecompenseerd. Ten opzichte van de landsverordening en overigens ook de Rijkswet Financieel Toezicht voor Curaçao en Sint Maarten is daarnaast nog een artikel 15a nu opgenomen in het voorstel. En dat biedt een extra mogelijkheid om te mogen afwijken van de begrotingsnormen als er sprake is van een crisis die is geïmporteerd. Ik kom daar zo in de volgende sheet op terug. Tot slot over lenen. Om de begrotingsdiscipline te stimuleren is met Aruba afgesproken dat het land niet meer mag lenen voor consumptieve uitgaven. Wel mag Aruba leningen afsluiten om investeringen te doen en om aflopende leningen af te lossen. Daarnaast mag Aruba met de Rijkswet die nu voor ligt, net als Curaçao en Sint Maarten dat ook in hun Rijkswet kunnen, via Nederland lenen voor investeringen. Dat scheelt Aruba naar verwachting minimaal 5 à 6 procentpunt aan rentelasten. Dus deze lopende inschrijving is nieuw ten opzichte van de huidige situatie. Dan een belangrijk verschil, artikel 15a in het voorstel. Er is dus een extra mogelijkheid gecreëerd om te mogen afwijken van de begrotingsnormen. Dat is als er sprake is van een buitenschuldsituatie. Ofwel als Aruba in een diepe economische recessie heeft geïmporteerd en niets had kunnen doen om die recessie te voorkomen of te verlichten. De landen in de regio moeten dan ook in recessie zijn. Dat betekent op dat moment dat Aruba niet hoeft te voldoen aan de centrale begrotingsnormen. Het financieringstekort mag dan oplopen. En het betekent ook dat Aruba pas na de recessie hoeft te beginnen met het compenseren van de afwijking van de begrotingsnormen. En daarvoor krijgt het land 5 jaar. En op deze manier is er ruimte gecreëerd voor anticyclisch begrotingsbeleid. Aruba hoeft dan dus niet te bezuinigen ten tijde van recessie, omdat dat de recessie kan verergeren. En het mag gericht investeren in economisch groeivermogen. Op deze sheet ziet u het schuldquote-reductiepad. Dat is nu afgesproken, u treft het ook aan in de memorie van toelichting van de Rijkswet. Uitgangspunt is, zoals ik eerder al aangaf, een financieringsoverschot van 1% bruto binnenlands product. Want zonder een overschot kun je immers ook niet aflossen. En een nominale economische groei van 2%. En zoals ik al zei, dat is behoedzaam. Want 2% is slechts de helft van de nominale groei van Aruba vanaf de jaren 90. Zoals u ziet is in de eerste jaren een grotere daling van de schuldquote voorzien dan daarna. Dit komt voort uit de hoge groeiramingen van het IMF in de eerste jaren na de recessie. De afspraken over het schuldquote-reductiepad helpen Aruba om op koers te blijven met de schuldreductie. Indien Aruba een hogere schuldquote heeft dan is afgesproken in dit pad, dan zal de minister van Financiën van Aruba maatregelen nemen om terug te keren op het pad. En voor alle duidelijkheid, dit pad is niet wat exact gelopen moet worden. Dat kan ook langs een iets andere lijn als het maar wel duidelijk toewerkt naar dat punt. Tot slot de beëindiging van het financieel toezicht van de Rijksministerraad.
In de kern, hier zijn alle maatregelen of alle vereisten opgenomen, maar in de kern komt het erop neer dat het financieel toezicht ophoudt op het moment dat er sprake is van duurzaam houdbare overheidsfinanciën. En het gaat dan, zoals hier staat, onder andere om het 3 jaar achtereen aantoonbaar voldoen aan de afgesproken normen en het treffen van maatregelen om het toezicht bijvoorbeeld te borgen, zoals een eigen financieel toezichthouder. Dit is mijn laatste sheet. Heel fijn, dank u wel mevrouw De Reuver. Ik neem uw collega's die gaan helpen bij de beantwoording van de vragen. Dus er gaat verder niet aangevuld worden nu. Prima, dan open ik de vloer voor de leden om eventuele vragen te stellen. Mevrouw Kamminga, ik begin bij u. Ja, dank u wel, voorzitter. En dank aan mevrouw De Reuver voor de toelichting die wat mij betreft erg inzichtelijk was. Want ik had gaandeweg alweer een paar vragen die ik had kunnen afstrepen, omdat die eigenlijk al in de presentatie werden beantwoord. Maar u begrijpt natuurlijk, als ik als VVD'er woorden hoor als begrotingsdiscipline, dan kan ik niet anders dan daar heel enthousiast over worden. En dan dat er veel vragen over zijn, nog los van het feit dat ik dat niet vaak verwacht had. Maar ik ben ook woord voor de Europese zaken. En ik constateer dat er best wat overlap zit met een discussie die we op dit moment aan het voeren zijn over de stabiliteit en groeipact. Maar dat terzijde. Dus ook daar veel blijk van herkenning. Nee, ik heb een paar vragen. Ze hebben enigszins met elkaar te maken. Dus ik kijk heel even naar de voorzitter of u weer 1 voor 1 wil. Want dan wacht ik keurig mijn volgende beurt af. Meer een kortere vraag, gewoon even toch die 50% en die 40% waar uiteindelijk naartoe gewerkt moet worden. Ik neem aan dat dat dan IMF-normen zijn, dat die dat voor de kleine eilanden hebben geadviseerd. Ik kijk dan naar kleine economieën, moet ik het misschien eerder noemen. Dan vroeg ik me verder nog af hoe precies de samenloop met de hervormingsimpuls en de financiële middelen in het kader van de COHO en de landspakketten gaan zijn. Hoe dat zich tot elkaar verhoudt. Want stel, we gaan vanuit Nederland extra financiering voor investeringen doen of voor de hervormingen. Waar telt dat mee op die begrotingen? En dan als allerlaatste, dat was ook eigenlijk waar het mee eindigde, of bijna mee eindigde. Als het groeipad, of eigenlijk het dalingspad in dit geval, niet gehaald wordt, dan moet de minister van Financiën van Aruba maatregelen nemen. Maar wat zijn de mogelijkheden om hem of haar daartoe aan te zetten? Welke instrumenten hebben we dan daartoe? Dank u wel. Mijn collega beantwoordt in ieder geval de eerste 2 vragen. Ja, uw vraag over waar de normen vandaan komen, de 50% en de 40%. Nou ja, zoals gezegd, de RAFT is eigenlijk een beleidsneutrale, of oorspronkelijk een beleidsneutrale omvorming van een protocol en een landsverordening in een Rijkswet. En die 50% die komt eigenlijk al uit het protocol van, het is opgesteld in november 2018. Dus vandaar dat we die gewoon letterlijk hebben overgenomen. We hebben toen wel de norm van 70% die hebben we laten vallen. Die geldt voor 2027, omdat die niet realistisch was. En op advies eigenlijk van de Raad van State hebben die laten vallen. Gaat u gang. Ik ben nog een beetje zoekende waar die 50% vandaan komt. Want die 70% was dus kennelijk ooit bedacht. Daarvan is afgestapt, onder andere op advies van de Raad van State. Maar is dan de Raad van State de partij die geadviseerd heeft om het naar 50-40? Hoe hebben we die norm, hoe zijn we daartoe gekomen? Die 50% die hangt eigenlijk samen met die 55% die eerder is genoemd als zijn een kritische grens. En dat zorgt er eigenlijk voor dat je een kleine buffer hebt om te komen. En dan kun je een kleine tegenslag krijgen alvorens je weer op die 55% komt. Die 40% is eigenlijk een beweging richting die 30%. Ja, eigenlijk wil je natuurlijk dat landen richting 30% bewegen, maar 40% is uiteindelijk uit de onderhandeling gekomen. Er was nog een tweede vraag. Gaat u gang. De vraag hoe de hervormingsagenda kan worden gefinancierd en hoe dat dan vervolgens terugkomt in dit plaatje. De echte investeringen, dus ik heb niet over de intensivering, dus de extra uitgaven via de gewone dienst, maar ik heb het over de investeringen die kunnen worden geleend via de kapitaaldienst. En uiteindelijk zie je die weer terug in dat schuldquote reductiepad. En zolang het land onder dat schuldquote reductiepad blijft, is er dus ruimte om te investeren.
Dan was er nog de vraag over de instrumenten die we hebben. Sorry. De aanwijzing eigenlijk van artikel 13 komt daar weer terug. Ja. Helder, dank u wel. Mevrouw Buiten. Dank, voorzitter. Ik ben erg nieuwsgierig hoe die normen, met name 1%, tot stand zijn gekomen. Is dat op basis van het verzoek en de realistische instemming van Aruba zelf? Of is dat meer vanuit Nederland opgelegd? Want we weten dat de Caribische regio en de silent crisis, waar al jaren over wordt gesproken met grote mate van onzekerheid, en bevestigt dat die economieën eigenlijk alleen maar kwetsbaarder worden. Dus ziet Aruba dit als een haalbare norm waar ze zich ook aan gaan committeren? Want we hebben veel ervaring met RFT en ook ten opzichte van Curaçao en Sint Maarten. En 3 jaar wordt verlengd en verlengd en verlengd. Ja, ik begrijp uw vraag. Is 1% realistisch? Nou ja, 1% komt eigenlijk al voort uit het protocol van 2018. Is dat realistisch? Het is een cijfer wat is opgenomen om te komen tot schuldreductie. Kijk, als je geen overschot kunt creëren, dan kun je ook niet aan schuldafbouw doen. In combinatie met een realistisch groeipad denken wij wel dat schuldreductiepad wel realistisch kan zijn. Vooral ook omdat de afgelopen 20, 30 jaar Aruba een stevige economische groei heeft laten zien in nominale termen. En het BBP is ook geformuleerd in nominale termen, dus op die manier krijg je dus een verlaging van die schuldquote. Nog één tandje concreter misschien. Dat betekent dat het Aruba heeft gezegd, ja, dat is realistisch. Ja. Ja. Volmondig ja. Dank u wel. Mevrouw Van den Berg, gaat uw gang. Ja, dank u voorzitter. Ik ga het even kijken of ik het goed samenvat. Er is nu een schuld van 120% van het bruto nationaal product. IMF zegt het is verstandig voor deze kleine economieën om dat op 30% te houden. Terecht wordt gezegd, nou dan moet je eigenlijk zorgen dat je ieder jaar wat meer overhoudt dan dat je uitgeeft. En die 1% wordt als realistisch gezien, omdat we zeggen, nou eigenlijk zien we de afgelopen jaren of decennia dat Aruba ieder jaar wel iets van 4% groeit. En nu zijn we hier van 2% uitgegaan en eigenlijk gezegd, als je 2% groeit, dan moet je 1% kan je extra uitgeven en de andere 1% die moet je dan sparen, zeg ik maar, om te kunnen aflossen of om te kunnen investeren. Mag ik eerst even deze checkvraag doen, voorzitter, of ik dat goed heb begrepen? De link tussen de 2% en de 1% kan ik niet helemaal volgen, moet ik eerlijk zeggen. De verwachting is, en dat is ook deels gebaseerd op de ervaring uit het protocol, of van het protocol 2018. In 2019 wist Aruba sinds een lange tijd ook weer een overschot te realiseren. En dat zou het land ook hebben gerealiseerd in 2020. En had er mogelijk ook voldaan aan de begrotingsnormen van 1% overschot. Maar dat is door de coronapandemie natuurlijk niet gelukt. Maar daarmee toont het wel aan dat het wel realistisch was. En dat Aruba dat ook zo zag. Oké, voorzitter, dan even mijn vraag. Want ik concludeer toch dat men eigenlijk een generatie bezig is om de schuld naar een goed niveau te brengen. Nou, als we praten over 2040 en 2045. Wat gebeurt er? Hè? Er wordt net al gezegd, ja, er kan een aanwijzing worden gegeven. Maar wat gebeurt er als men Gods water over Gods akker laat lopen? En dus zegt, nou ja, weet je, het interesseert ons niet. Dan kom je volgens mij op een bepaald moment in een faillissement terecht. En wat zou dat betekenen? Dus in hoeverre is voor iedereen ook op het eiland duidelijk wat de negatieve gevolgen dan kunnen zijn. En de impact voor het normale leven van alle mensen. Ik begrijp de vraag van mevrouw Van den Berg, maar dat gaat voorbij, denk ik, aan wat wij hier kunnen toelichten over de wet. Dus ja, er zit een escalatie in, maatregelen die getroffen en nou ja, uiteindelijk voorzitter, ook... Die reactie die begrijp ik ook van mevrouw Reukers, dat kan ik vatten.
Laat ik het anders dan formuleren. Als dat tekort maar blijvend nog verder gaat stijgen, kan dan technisch worden toegelicht wat dat bijvoorbeeld voor het hele uitgavenpatroon betekent. Waar komt men dan het eerst mee in de knel? Gaat u gang. Ja, als men meer uitgeeft dan men binnenhaalt, ja, dan moet je op een gegeven moment, dan begrijpt iedereen wel dat je dat niet kunt vasthouden. Als je schuldquote daarmee verder oploopt, dan zal dat op een gegeven moment ook terug te vinden zijn in bijvoorbeeld oplopende rentes die investeerders willen ontvangen van ondernemingen en van consumenten en burgers op Aruba. En ja, dat is eigenlijk het eerste wat je echt ziet. Volgens mij was u daarna op zoek, mevrouw Van den Berg, het technische antwoord op de consequenties als die schulden toch blijven oplopen. Ja, en het eerste wat ik begrijp is dat er een risicopremie komt op de rente. Dus als je dan zegt, ik moet een nieuwe lening afsluiten, dan gaat men daar een veel hogere rente voor vragen, omdat het risicovol gezien wordt om jou iets te lenen. Correct. Dank u wel. Ik kijk nog even rond en er is een tweede vraagronde. Mevrouw Kamminga, gaat u gang. Ja, dank. En dat had ik eigenlijk. Ik was nog gewoon even nieuwsgierig, want volgens mij was in het begin ook van het plaatje dat in 2019 leken ze de doelstellingen te halen die voor dat jaar gezet waren. En dan toch even de vraag, want dat biedt wellicht ook hoop voor de toekomst. Is dat de reden waarom het uiteindelijk weer omhoog is gegaan? Alleen corona? En zijn de redenen waarom het in 2019 naar beneden gaan redenen die er ook, nou, als we een beetje hersteld zijn van de pandemie, weer in een meer reguliere situatie zitten, ook weer haalbaar en aanwezig zijn? Ja, ik kan natuurlijk niet kijken in de toekomst. Hè. Ik zou het graag willen, maar 2019 en 2020 waren wel goede voorbodes voor het budgettaire gedrag van Aruba. Dus in die zin geeft dat hoop. En ook voor Aruba zelf, want zij stemden daarmee vervolgens ook in met de normen die zijn opgenomen in de RAFT. Dank u wel. Mevrouw Buiten. Gaat u gaan. Dank, voorzitter. Misschien is dit wel een vraag die een beetje beide raakt, want het heeft betrekking op de positie van de gouverneur. Dat is natuurlijk een duidelijk omschreven functie. Staat als hoofd van de regering, maar buiten de politiek. Soortgelijk met hoe wij hier natuurlijk de koning hebben. In dat opzicht is het ook een beetje de vertegenwoordiger van de koning, denk ik. Maar wat betekent dus RAFT, misschien ook een stukje de COHO, als ik nog mee mag liften, voor de rol en de bevoegdheden van de gouverneur in dit soort modellen die we bespreken van scenario's als het wel of niet lukt en escaleren en dergelijke. Wat betekent dat voor de positie van en bevoegdheden van de gouverneur? Ja, die bevoegdheden die blijven formeel hetzelfde. En dan kijken we inderdaad met name naar de bevoegdheden zoals die zijn neergelegd in het reglement van de gouverneurs. Dat betekent inderdaad wel dat die bevoegdheden lastiger worden om toe te passen. En dat inderdaad het voor de gouverneur inderdaad bekijken is van wanneer, bijvoorbeeld bij het vaststellen van de begroting, in hoeverre, dus daar worden ook wel ambtelijk gesprekken over gevoerd. Hoe moet je dat nou, wat is dan een goed toetsingskader? Maar ik denk dat het kort antwoord is dat die bevoegdheden intact blijven. En dat het aan de gouverneur is om in een concrete situatie te zien in hoeverre hij kan toetsen bijvoorbeeld. Of een begroting die aan hem wordt voorgelegd. Of die inderdaad in strijd is met hoger recht waaraan die mag toetsen. Ik denk aan rijkswetgeving bijvoorbeeld. Het is natuurlijk zo dat als het gaat over COHO, dat veel normen ook zijn neergelegd, bijvoorbeeld in het landspakket of in plannen van aanpak. In principe is het wel zo dat het reglement duidelijk is dat die toetsingsbevoegdheden van het COHO, dan gaat het echt over toetsing aan hoger recht zoals rijkswetgeving en internationale verdragen bijvoorbeeld. Dus dat beperkt ook alweer de bevoegdheden van het COHO, maakt dat in zekere zin ook overzichtelijker. Betekent dat, dank voorzitter, betekent dat er bijvoorbeeld inderdaad door de Rijksministerraad, als het verkeerd gaat, meer aanwijzingen zouden kunnen worden gegeven aan de
gouverneur om hetzij iets wel of juist niet te doen en te laten. Dus die aanwijzingsbevoegdheid vanuit de Rijksministerraad is wel toegepast naar de gouverneur. En er zou iets verkeerd gaan. Om maar duidelijk te zijn wat de gouverneur wel of niet zou kunnen doen, wordt er dan een aanwijzing gegeven vanuit de Rijksministerraad? Ik denk dat het in theorie mogelijk is dat de Koninkrijksregering of de Rijksministerraad en op grond van artikel 15 van het reglement een aanwijzing geeft over hoe de gouverneur moet omgaan met zijn bevoegdheid op grond van artikel 21. En dan gaat het met name de vraag als er landsbesluiten of landswetgeving wordt voorgelegd, hè, dan moet de gouverneur beoordelen of die landswetgeving de toets van rijkswetgeving of het statuut of verdragen kan doorstaan. En op het moment, ik praat heel erg theoretisch uiteraard, maar mocht inderdaad de Koninkrijksregering het idee hebben dat dat toetsingskader onvoldoende duidelijk is, dan is denk ik het wel mogelijk om daar via een aanwijzing. Maar de Koninkrijksregering kan niet voor de gouverneur beslissen dat die op een bepaalde manier moet handelen in het kader van zijn eigen toetsingsbevoegdheid. Dat is denk ik ook wel weer een duidelijke grens die dat reglement eraan stelt. Ben ik voldoende helder? Ja. Zo te zien was het helder. Dank u wel. Ik kijk naar mevrouw Van den Berg voor nog een vervolg. Geen vragen meer. Dan kijk ik nog een laatste keer naar mevrouw Wuit en mevrouw Kamminga. Nee, tot zover. Het is blijkbaar heel helder. En dan komen we aan het eind van deze briefing. En wil ik u heel hartelijk danken voor uw komst naar de Kamer en voor de heldere toelichting. Belangrijk om over dit soort belangrijke onderwerpen en ook best complexe materie de kans te hebben als Kamer om zo uitgebreid van gedachten te wisselen. Dus veel dank daarvoor. Ik heb begrepen dat we de slides nog gaan verspreiden onder de commissieleden. En dat komt dus vanzelf uw kant op. Nogmaals dank, veel dank ook aan de leden en onze griffier en haar team en ondersteuning. En aan iedereen die heeft meegekeken. En ik wens u een fijne dag.